Het vertrekpunt van Arthurian Fiction in Medieval Europe, Narratives and Manuscripts is een database met feitelijke gegevens over zo'n 250 middeleeuwse Arthur-romans en circa 1200 handschriften waarin deze werken overgeleverd zijn. Deze data zullen wereldwijd beschikbaar komen in de vorm van een webapplicatie. Arthur-romans zijn verhalen over koning Arthur en zijn ridders van de Ronde Tafel, die in de middeleeuwen zeer populair waren. Je kunt zeggen dat ze het belangrijkste verhalende genre in de middeleeuwen waren. De culturele elite in heel Europa was er dol op. En de thema's waar zij over nadenken, die vind je terug in de romans. Juist door de combinatie van elitepubliek en actuele thema's zijn die Arthur-romans een hoeksteen van de middeleeuwse cultuur. Nou, dat betekent natuurlijk dat ze onze interesse hebben en ze worden dus ook heel intensief bestudeerd. Momenteel zijn er zo'n 1400 onderzoekers wereldwijd bij betrokken. Ze zijn verenigd in de International Arthurian Society en ze produceren jaarlijks honderden artikelen en boeken. Een tekortkoming is dat er niet één database is waarin de basale gegevens te vinden zijn over de verhalen, dat zijn er zo'n 250 in heel veel verschillende talen, en over de boeken. Om die reden is er een enkel jaar geleden een project gestart om zo'n database op te zetten, gesubsidieerd door de Nederlandse Organisatie voor Wetenschappelijk Onderzoek. De database, die is er nu, maar hoe nu verder? Hier komt Clarin in beeld. Dankzij subsidie van deze organisatie kunnen er enkele dingen gebeuren en die worden uitgevoerd door medewerkers van het Huygens Instituut. Op deze plaats zullen de data zo betrouwbaar worden opgeslagen dat de toekomstige beschikbaarheid ervan gegarandeerd is. Op de tweede plaats worden de data toegankelijk gemaakt door middel van een webapplicatie. De gebruikers kunnen de database dan op alle mogelijke manieren bevragen. En ze kunnen hem daarnaast aanvullen en corrigeren. En op de derde plaats gaat de database op termijn deel uitmaken van een Clarin-netwerk aan databases die gezamenlijk doorzoekbaar zijn. Vanaf 2012 is de webapplicatie die nu ontwikkeld wordt beschikbaar voor die 1400 onderzoekers van Arthur-romans. Daarnaast ook voor grote groepen andere wetenschappers. Zij kunnen de database op alle mogelijke manieren gaan bevragen. En dat heeft tot allerbelangrijkste gevolg dat onderzoekers wereldwijd gegevens uit verschillende taal- en cultuurgebieden met elkaar kunnen gaan combineren. Daardoor worden dan lijnen zichtbaar die voordien eenvoudigweg aan ons blikveld onttrokken werden. Om een voorbeeld te geven, dan weet je pas wanneer en in welke gebieden de romans over Lancelot nu precies populair waren. Nou, met die webapplicatie zal het lukken om vanuit vergelijkend perspectief de afzonderlijke middeleeuwse literaturen en culturen beter te bepalen en beter te begrijpen. En dat is een prachtig vooruitzicht.